Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat jouwt op 19 juni wat reportages zat hij in het Verlien en Westha in het programma Van Gewest tot Gewest, dat op de nationale televisie uitgestuurd werd. En dan hebben we het zelfs over de Frieske zaken zat hij dienen worden. En die Frieske zaken die waren over het algemeen heel goed volgen. Want doet verder Skurer stoor in 1968, toen zagen de meesten thuis deze reportage. Fedde Schurer, de Friese dichter, schrijver, journalist en politicus, is dinsdagavond te Heerenveen aan een hartverlamming overleden. Over zijn betekenis spreekt de Friese dichter Douwe Tamminga. Fedde Schurer is eigenlijk een dragster van geboorte, maar heeft zijn jongenstijd en zijn jonge tijd in het algemeen doorgebracht in Lemmer. Hij kwam uit een arbeidersgezin, zijn vader was daar op een scheepstimmerwerf. Hij zelf zou graag studeren, maar kon dat om financiële redenen niet eerst. Is binnen het timmervak geweest en later is hij dan onderwijzer geworden in zijn woonplaats. Deze gereformeerde jonge man die liet al gauw blijken dat hij ook wel eens een beetje buiten het gereformeerde spoor liep. Op de jeugdvereniging waarin hij een leidende rol had, droeg hij bijvoorbeeld al gedichten voor van een nou niet zozeer christelijk dichter als Adema van Scheltema. En toen hij jong getrouwde onderwijzer in Lemmer was, toen kreeg hij in 1930, hij was toen dus 32 jaar, een conflict met zijn schoolbestuur. Dat kwam vooral door zijn antimilitarisme, door zijn pacifisme en zijn meedoen aan de vredesbeweging van die tijd. Dat conflict dat liep uit op een ontslag. Hij werd bij het schoolbestuur verdedigd, onder andere door dominee Buskus, die daarna een levenslange vriend van hem is geworden. En na die Lemstertijd kwam hij in Amsterdam en ging daar bij het openbaar onderwijs. En heeft dat onderwijs 16 jaar daar gediend. Heeft in Amsterdam dus ook de bezettings- en oorlogstijd meegemaakt. Maar behalve bij aan het onderwijs gaf hij zich ook nog aan de politiek. Hij werd lid van de Christendemocratische Unie. En er zijn verkiezingsjaren geweest waarop op het Amsterdamse asfalt slagzinnen voorkwamen als geen Führer, maar Schurer. Dus daaruit blijkt wel wat een antifascist of hij was in die dagen bij het opkomen van het Hitlerregime enzovoort. Fedde Schurer. Die oorlog is voorbij in 1945 en hij krijgt een verzoek om naar Friesland terug te komen. En hij wordt daar redacteur van de krant die toen eerst heette Heerenveense Courier en later Friese Courier. Een krant die uit de illegaliteit ook is opgekomen. En toen had hij dus een politieke spreekbuis zoals hij nog nooit had gehad in dat dagblad waarin hij honderden hoofdartikelen heeft geschreven. Deze politieke activiteit van hem uitte zich op allerlei wijzen. Maar er zijn toch een paar momenten in te noemen die ik wel even moet memoreren, ook om hem te typeren. Hij heeft in 1951 een artikel geschreven in zijn blad tegen een Heerenveense kantonrechter die een man voor zijn groene tafel het spreken van Fries had geweigerd. En dit artikel van hem dat mondde uit in een beledigingsproces dat de officier van justitie in Leeuwarden, meester Hollander, hem aandeed. De dag van dat proces is een dag van een soort volksopstand geworden in Leeuwarden. De mensen mochten niet in die rechtszaal. En die werden opstandig en rondom dat paleis van justitie zijn toen charges door de politie verricht. En men werkte daar met de brandspuit en zo. Dat is de dag die dan in de Friese en ook wel in de Nederlandse annalen bekend staat als Knuppelvrijdag. En daaruit is dan voortgekomen een meerdere belangstelling bij de overheid, ook bij de Nederlandse overheid, voor de positie ook van de Friese taal. In een paar wetten is dat tot uitdrukking gekomen, bijvoorbeeld in de onderwijswet, waarbij het Fries dus apart genoemd wordt als taal en waarbij het mogelijk wordt ook deze taal te onderwijzen op wettelijke wijze binnen de schooluren. En ook in een andere wet die meer betrekking had op de rechtspositie van het Fries
in de positie van het Fries in het rechtsverkeer, waarbij men dus de eed in het Fries mocht afleggen en ook voor de rechter dus zijn eigen taal in Friesland mocht spreken. Dat is dus indirect een gevolg eigenlijk van de actie die de redacteur Verder Schurer heeft gevoerd. Alles is daaruit voortgekomen. Het was dus een stukje taalstrijd voor hem en hij heeft eigenlijk door zijn hele leven heen, heeft hij die Friese taalstrijd gezien ook als een stukje sociale strijd. Een strijd voor een taal van de mindere man die dus door bepaalde maatschappelijke bovenlagen werd geweigerd om naar bepaalde hoogten te stijgen. Verder Schurer was in de eerste plaats een belangrijk Friesdichter. Hij ontving een regeringsprijs voor verzetsliteratuur en de Friese Gisbert Japiksprijs voor zijn bijbelsdrama Simson, dat ook in het Nederlands werd vertaald. Hij heeft ook, zoals dat met meer dichters wel het geval is, ik denk hierin bijvoorbeeld even aan Marsman, is het ook of men in sommige dichten iets merkt van een zekere voorgevoel van zijn dood. Ik heb hier bijvoorbeeld een gedichtje van hem, één strofe dan van een gedicht voor me liggen, dat als volgt luidt: Wat jou te tij, als sto voorzichtig libbest, my God en ere naar de 80 stribbest. Misschien is die chauffeur al onderwijs, my opdracht voor die laatste reis. Hoe sto de warste als een luw, de kankerjonkje zit al op een wiel, of komische beskamming, de hetverlamming. Dat is in die lichte ironische toon die hij dus aansloeg, maar die helemaal niet in tweestrijd is met de religieuze instelling die hij ook als dichter, als Fries dichter had. Dat blijkt ook uit het gigantische werk dat hij heeft ondernomen door in het Fries alle psalmen en alle evangelische gezangen die in de protestantse kerken in Nederland en ook in Friesland worden gebruikt, te vertalen, te berijmen. Ik geloof dat men in het kort het credo waarmee hij zijn leven eigenlijk heeft getekend, het best kan uitdrukken in het vierregelige gedicht dat zo begint. Ik ben onder een van mijn humaan Latien. Er is geen treest in blommen, zinnen of wien. Er is behoud voor eerme menske zielen in Christus kruis. En al het oren is skien. In memoriam Verder Schurer. En dan kon je goed zien, Johan van der Zee, du hast deze reportage net maken? Nee, ik denk dat ik correct ben van geweest, maar nog bij het journaal Mayroen of zo. Dus, Maar je leert er stuk wel wat van, of zo, als ze dat maken? Of wie is er helemaal net bij belut? Nou, ik weet nog dat mijn baas doelvregen, dat is toch wel zo belangrijk dat we daar aandacht aan moeten. En dat vond ik wel. Ik koorschurer. Nou, ze gingen jederman te matchen hadden, dus zij vonden dat ik een wichtige man, dus dat had ze niet. Dat ze net vaak die. Ik zoek er zeggen, nee. In memoriam zei je net zo vol. Nee, misschien, nou, het kan nog eens een keer, maar ik zou het eigenlijk net weten. We gaan naar het volgende onderwerp, en dat gaat wel maken. Dat gaat over vogels in Friesland.
Ja. Want dat wie altijd dankbaar, hè, om wat over voels te filmen. Oh, ja. En, omdat Ja. iedereen hier zo belutsen is bij Ja. krijgen voels en oppervoels. Dat is, Maar hier weer nog wat bij. Hè. De PEB had het eerste, want het is een serie van 3 boeken. PEB had het eerste gefinancierd. En dat wie echt een beetje weer goed mag doen. Want toen krijgt de centrale in Burgen bij Iepene of Soer-Iepene worden, dat weet ik niet meer. Dus toen zei de PEB, die zei, nou, dat betalen wij dan wel. ja. En daar is doe ik nogal op reageerd. Volgens mij hadden ik een peteer doen aan, maar de baas van het PNB van doe je hem dit nou om daar in goed bladzijde te komen. Ja. En we gaan echt maar vogeltje bos praten. En dat weer een beetje ingewikkeld, want die man wie al oud en die hier net alles meer precies op een rijtje. Dus het kost een soort moeite om dat vaak goed te krijgen. Dat weet ik wel. We zullen er even een Sjen, Voeltje Bos. Het eerste deel van het boek heeft bijna 500 bladzijden. Er staan prachtige foto's in, zwart-wit en kleur, allemaal gemaakt door vogelliefhebbers, amateurfotografen dus eigenlijk. Maar dat is niet te merken. Een opmerkelijk onderdeel van het boek is het Ornithologisch Atlasproject, waarbij van alle broedvogels in Friesland wordt nagegaan waar ze broeden. Friesland is verdeeld in ongeveer 160 blokken van 5 bij 5 kilometer. Elk blok is 2500 hectare groot. In die blokken wordt dus geïnventariseerd, het zij door 1 persoon, het zij door meerdere personen. Wat bent u aan het doen, meneer Westhoff? Ik ben dus aan het vogel observeren en aan het soorten tellen die hier dus op het ogenblik passeren, die hier zijn. U heeft daar een lijst voor, hè? Ja, een lijst waar dus, dat is dan een typische broedvogellijst. Dat gaat dus speciaal over de broedvogels die dus in onze provincie hier in Friesland broeden. Hè. Hoeveel staan daarop? 147 soorten staan erop, die zijn ooit een keer broedvogel in Friesland geweest. Wat betekenen die A, B en C? Nou, het is dus zo dat onder A wordt dus gedacht aan een mogelijk broedgeval. B, dat is een waarschijnlijk broedgeval. En C, dan is het met zekerheid vastgesteld dat die vogel een broedvogel is. Ja, ja. Als u nou, u heeft hier al een tijdje rondgelopen. Ja. Wat heeft u nou gezien? Nou, ik heb dus een aantal vogels genoteerd die dus nog niet allemaal broedvogels zijn, maar gewoon voor de algemene inventarisatie, om een indruk te krijgen wat voor vogels die allemaal wel pleisteren of doortrekken of die hier zijn, heb ik dus een aantekening gemaakt en heb ik dus onder andere gezien een de aalskolvers. Aalskolvers die broeden dus niet hier, maar die verblijven hier de hele zomer eigenlijk langs de kust. De fuut is wel een broedvogel. De blauwe reiger is geen broedvogel van deze omgeving, maar wel weer van het Rijsterbos. De wilde eend die broedt hier, de zomertaling broedt hier. De krakeend heb ik waargenomen. De knobbelzwaan die broedt hier ook. Niet zoveel, een enkel paar. Kent u die vogels allemaal? Ja, die ken ik allemaal, ja. Die ken ik allemaal. Waar ziet u dat nou aan de manier van vliegen? Of, Ja, dat is vaak moeilijk onder woorden te brengen. Dat is een kwestie van jaren ervaring. Als je regelmatig in het veld bent, ene keer let je op die soort. Van de andere keer ontdek je dat van die soort, dat die zo vliegt en dat die zijn gewoonte weer zo is. Hè. En dan hebben dus al die vogels hebben natuurlijk een eigen kenteken. Hè. Je kunt toch, als je er lang in loopt en je hebt natuurlijk wel eens in de literatuur gestudeerd, dan krijg je er toch wel een klein beetje een idee van hoe die vogel eruit moet zien. Maar het is vaak toch nog wel weer anders als hij het plaatje is. Het is wel iets wat je van kinds af aan gedaan moet hebben. Eigenlijk wel, ja. Je moet als jongen eigenlijk erachteraan. Hè. En dat is dus vroeger zo begonnen. Je ging als kind al de eieren zoeken, want dat is natuurlijk enorm populair in Friesland. En als je dus een beetje meer belangstelling hebt dan alleen voor de kiwi, dan ga je dus ook kijken naar andere vogels. Het project gaat door. Uiteraard, in dit deel zijn dus 40 broedvogels, zoals ik gezegd heb, zijn 40 broedvogels dus verwerkt van de 131 vogels die in deel 1 dus voorkomen. En de vogels in Friesland komt ook nog een deel 2 en een deel 3. Deel 2 zijn de verspreidingskaarten dus ook gereed. Maar voor deel 3, en dat zijn dan met name de zangvogels, daar gaat de inventarisatie zeer zeker door, ja, omdat we daar nog niet genoeg gegevens voor hebben. Een gewone mus komt ook op zo'n kaartje te staan. Een gewone mus komt ook op het kaartje te staan, ja.
moet er later nog weer een keer opnieuw onderzocht Nou, het worden. zou bijzonder interessant zijn dat dit project dus bijvoorbeeld na een jaar of 20 herhaald wordt. Met het oogmerk om de avifaunistische verandering in die tijdsperiode te bezien. Ik denk aan de wijziging van de verspreiding. Het voorkomen van nieuwe broedgevallen, het verdwijnen van bepaalde soorten. En zou het dan kunnen zijn dat voor de bescherming van bepaalde vogelsoorten daar conclusies uitgetrokken kunnen worden en misschien iets gedaan zou kunnen worden? Dat dacht ik wel, want het systeem geeft ook bepaalde inzichten in de kwaliteit van het milieu. En ook de gegevens kunnen ook gebruikt worden voor een meer gedetailleerd onderzoek naar de biotoopkeus van bepaalde soorten of de populatiedichtheid van bepaalde soorten. Het stichtingsbestuur had namelijk dit boek opgedroegen aan Gerrit Bos binnen te Ljouwert op 15 mei 1893, omdat, liek als op side 9 van het boek stiert, hij de man is die het meer van uw Frieske vogels weet als waar oors en die zijn volle mensen inspireren had ter studie van die vogels. Meneer Bos, ik hoop je dat je blij wezen zullen met deze opdracht en met dit boek dat ik jou nou een exemplaar van ja mee. Wij binnen blij dat wij helpen kunnen dat dit boek er komen is en wij hoop je dat het net te vier lezen zal onder de hege norm van betrouwbaarens en deskundigens die jou us altijd voorhouden hebben. Ik had hem net zien. Nee, ik hoop dat je het mooi vindt. Mooi. Nou ja, dat was een verrassing, want dat wist ik niet eens. Maar het was wel terecht, want u bent in Friesland de man die alles van vogels af weet. En u bent waarschijnlijk ook de man die kan vertellen of die vogels in Friesland nou in aantal voor- of achteruit gegaan zijn. Ja, nou, ze zijn wel achteruit gegaan, hoor. En Strijbos ook, die zei ook, hij zegt, we hebben de mooiste tijd meegemaakt. Ach, we hadden vroeger, in mijn jeugd, hadden we niks met waterverontreiniging en met grondverontreiniging, met luchtverontreiniging. Daar hadden we niks mee te maken. Maar nu wel? Maar nou wel. Ja. Zeker. Waren er nou veel soorten vogels die u nog gekend heeft, die er nu niet meer zijn? Hier in Friesland? Nou, de havik en de buizerd en de boomvalk, die zijn erg achteruit gegaan. En wat vindt u daarvan? Nou, dat vind ik jammer. Dat is erg jammer. Want ik hou veel van roofvogels. Het boek Vogels in Friesland is erg goedkoop. Dat komt door een subsidie van het Provinciaal Elektriciteitsbedrijf. Is het een goed makertje voor de schade die de natuur heeft geleden door de bouw van een grote elektriciteitscentrale bij de Bergermermeer? Dit heeft bij ons nooit voorop gestaan. Wij wilden met ons jubileum dus een geschenk aan onze klanten, praktisch de hele bevolking dus. En daar hebben we naar gezocht om dat te vinden. En dan kom je in Friesland toch wel gauw in iets wat met de natuur te maken heeft. Toen dat vogelboek naar voren kwam, toen hebben we wel voorzien dat die reacties zou komen. Dus het is jammer als de mensen het zo zouden zien. Het is niet de bedoeling. Maar we willen daar toch ook niet voor opzij gaan. Omdat het ten eerste de Friese Academie was als onbesproken instelling. Die kon dus ook niet beschuldigd worden van omgekocht te worden door het PEB. Of wat u ook maar voor argumenten naar voren zou willen brengen. En ten tweede vonden we die uitgave bijzonder aantrekkelijk. Maar we hebben dus wel, omdat het min of meer toevallig dus over vogels ging, hebben we wel deze reacties verwacht. Maar we zegt, nou, dat is dan jammer. Als in de tweede week van mei de meidoorn bloeit, het goudgeel van padenbloesem verandert in duizenden witte, ingenieus geconstrueerde lampjes,
blaasblomkes, zegt kleine Libbe, is voor mij het hoogtepunt van voorjaarsbloei en activiteit bereikt. Kiewieten en grutto's, scholeksters, tureluurs en snippen proberen luidruchtig klagend hun jonge nestvlieders te beschermen tegen 100 gevaren. Afweerstrategie en moed tegen kraaien en wezeltjes is ruim voorhanden. Wat kun je tegen hokkelingen, cyclomaaiers, economische wetten en loslopende honden en nonchalance van mensen beginnen? De mensen zelf zullen de helpende beschermende hand moeten bieden. Nazorg noemen ze dat in de Bond van Friese Vogelbeschermingswachten. De zorgen zijn er wel, maar we hopen dat onze Friese bevolking, die gelukkig erg natuurminded is en ook erg veel van bijzonder weidevogels houdt, dat die dus die gevaren zullen proberen te reduceren door inzet en door belangstelling en ook door maatregelen te nemen, waardoor we wel vermoedelijk de gevaren niet de baas kunnen, maar waardoor wel de weidevogelstand op een zo goed mogelijk peil zal blijven. Alleen de zorgen hebben we, dat is zo. De bevolking van Friesland is erg vogelminded. Ja. Hoe komt dat eigenlijk? Ja, nou, ze zeggen dat Friesen nuchter zijn. Forget it, als je maar kijkt naar hun emoties als het over de natuur, over vogels en bloemen en over sterren en fossielen en weet ik het gaat, dan zijn Friesen helemaal niet zo nuchter. En het eierzoeken in Friesland is de basis, niet de top geweest van de vogelbescherming en de natuurbescherming in Friesland. En daar kun je die betrokkenheid min of meer ook uit verklaren. En dat is nog zo. Die oude structuren worden wel wat aangetast door die nieuwe ontwikkelingen. Hè. Agrarische ontwikkelingen, verkeersontwikkelingen, ontsluitingswegen, ruilverkaveling enzovoort. Maar de oorspronkelijke betrokkenheid van het hele dorp, van de hele dorpsbevolking bij hun, de weidevogels in het gebied om het dorp heen, die is er nog steeds. En dat is een subtiele zaak. En daar zullen we moeten proberen op een verstandige wijze op in te spelen. Dit weer een reportage over het vogelboek wat de PIB aan Friesland joon had en werd een heel soort dingen omheen zitten. Is dat een speciale herinnering, Johan van der Zee? Soort dingen. Hast dat boekje bijvoorbeeld? Ik ga dat boek. Ik ga alle drie de boeken. Ja, maar dat doen we er nog maar in. Ja. Maar ik ga letterlijk de Oretwa gekocht. Ja. En ik ga doel ook in krijgen. Wij kregen wel eens een boek. Maar Sabloeien, wat besef bij mij alles wat er in Friesland. Wie is toch een BN'er hier in Friesland? Het rare weer dat in winkel jij ik wel eens, die vent van de West ook. En dat ik in Limburg kwam, mijn collega Mans, en de Roenstroom Maastricht, zei, oh meneer Mans, wat leuk dat we u zien. Ja. Dat is een beetje het verschil. Oh, okay. Ja. Daar haal je die vent van de West tot de West. Die show we na je week weer, als we daar in het programma Gewest Friesland over de programma onderdelen, zat hij in Friesland maken waren in van Gewest, dat Gewest.